Goedendag, welkom bij een nieuwe aflevering van InSpark Expert Talk. Mijn naam is Ronnie de Jong. Ik ben als lead consultant werkzaam binnen Modern Workplace Foundation. Vandaag gaan we jullie meenemen in Microsoft Productivity Score. Een oplossing als onderdeel van de Microsoft 365 productiviteitssuite. Welke onlangs is uitgebracht. Vandaag ga ik jullie samen met mijn collega Kees da Silva meenemen in wat productiviteitsscore inhoudt. Kees, goedemiddag, welkom. Zou je misschien kort even willen voorstellen? Ja, zeker. Ik ben Kees da Silva. Ik ben adoptie- en change management consultant bij InSpark. Ik hou me eigenlijk bezig met de implementatie van die productiviteitssuite binnen Microsoft 365 bij onze klanten. En ik begeleid daar ook organisaties in hoe ze dat het best kunnen laten landen en aansluiten bij de behoeften van de eindgebruikers. Ja, oké, dank je. Hey, wat ik net al aangaf in de introductie, Microsoft Productiviteitsscore is deze week gereleased. Het is nu ook beschikbaar voor iedereen. Het is onderdeel van de Microsoft 365 Productivity Suite. Het stelt eigenlijk in staat om organisaties inzage te krijgen in hoe zij werken, hoe zij hun werk kunnen doen, hoe hun medewerkers samenwerken, communiceren en ook hoe de hardware het stukje productiviteit faciliteert en ondersteunt. Zou je iets meer over kunnen vertellen over hoe productiviteitsscore is opgebouwd? Ja, productiviteit is natuurlijk een beetje een containerbegrip. Maar ze hebben het in de productivity score, hebben ze hem opgesplitst in 8 deelgebieden. Waarbij er 5 heel erg gericht zijn op de gebruikerservaring. En dat gaat heel erg over hoe communiceer je onderling, hoe werk je samen aan documenten. En daarnaast, wat je zei, gaat het over de hardware die je gebruikt. En of die ook optimaal je werk faciliteert. Dus presteert die goed. En daar maken ze een mooi onderscheid in. En dat is een soort scorecard waar je op verschillende onderdelen dus een score krijgt. En inzicht krijgt in waar je verbeterpotentieel zit. Ja, dus je maakt feitelijk de mate van productiviteit, hoe jij organisatie bent georganiseerd, maak je feitelijk inzichtelijk. Je kunt dat benchmarken, je kunt daar dus een score aangeven en daarmee ook heel gericht verbeteringen aanbrengen. Score je heel goed, er valt te weinig te verbeteren, maar score je relatief laag, ook ten aanzien van je branchegenoten, dan zie je die delta en kun je daar ook gericht actie op ondernemen. Ja, mooi. Je gaf net al aan, hè? Vijf aspecten van de user experience. Kun je misschien een aantal eruit lichten waarvan je zegt van, hey, dat zijn echt hele mooie aspecten die ik nog even wil toelichten? Ja, nou, het is in ieder geval een hele mooie tool ook om de adoptie van die Microsoft producten te verbeteren. En je krijgt nu eigenlijk veel meer inzicht in wat je net terecht zei in hoe je als organisatie werkt en niet meer alleen statistieken ziet over het gebruik van een bepaalde tool. Dus ja. Niet alleen maar usage. Dat zegt niet zoveel. En juist die gebruikservaring, die 5 aspecten, die laat heel erg zien hoe medewerkers zich gedragen onderling. Dus zijn meetings effectief is een van de voorbeelden. Waarbij je nu kan zien van hoeveel procent van de tijd zit een medewerker per week in meetings. En je moet je afvragen als dat meer dan de helft van zijn tijd is, of dat productief is of niet. Dus meetings is een mooi voorbeeld en je hebt een ander die ik eigenlijk misschien nog een mooie vind, is het samenwerken rondom documenten. Wat we traditioneel gezien gewend waren is dat iemand stelt een document op, die deelt dat met iemand anders, die gaat dat dan weer reviewen en dan krijg je weer een nieuwe versie terug. Of heel erg eenzijdig aan documenten werken. En met Microsoft 365 wil je natuurlijk ook veel meer tegelijkertijd in documenten werken en van elkaars kennis gebruik maken. Dus niet pas achteraf feedback vragen, maar echt samen aan content werken. En nou, je ziet nu of dat op welke schaal dat gebeurt binnen je organisatie. Ja, dus feitelijk wat je eigenlijk zegt is van je kunt heel gericht ingrijpen op hoe mensen werken. En nu sturen mensen een document per mail, dat gaat 3, 4, 5, 6 keer over en weer. Nu zeg je eigenlijk van ja, maar we kunnen gewoon gericht middel van OneDrive of Teams documenten centraal ergens opslaan. En vervolgens daar met z'n allen als virtueel team in werken. 1 document centraal, altijd en overal beschikbaar. Ja. Ja, dit is een mooi voorbeeld. Ook
Met platformen gaf je aan. Doe je dat bijvoorbeeld alleen web-based? Doe je dat vanaf een vaste werkplek? Kun je daar ook iets over vertellen? Ja, goed dat je dat vraagt. Want je ziet in de productivity score niet alleen de scores, maar je ziet ook een stukje duiding daarbij. Dus het is gebaseerd op onderzoek. En een van die aspecten wat uit onderzoek blijkt, is dat je dus productiever bent als je op verschillende platformen werkt. Dus werk je alleen maar achter je laptop en maak je gebruik van de desktop-applicaties? Ja. Of ben je onderweg ook nog bereikbaar voor je collega's en kan je nog even een comment op een PowerPoint doen vanaf je mobiel? Ja. Dus daar is de stelling die ze innemen van, nou, als je op twee of meer devices werkt, komt dat je productiviteit ten goede. Dat soort inzichten krijg je nu veel beter naar voren en dan kan je ook op bijsturen. Ja. Op zich, die inzichten zijn natuurlijk hartstikke mooi. Maar ik kan me ook zo voorstellen dat je zegt, ja, maar ik wil echt iets concreets beetpakken. Word ik daar ook in meegenomen? Is er ook een lijstje van, dit zijn jouw punten die jij moet oppakken? Kun je daar iets over vertellen hoe dat zeg maar binnen productivity score zit? Ja, eigenlijk wat je zegt, bij elk deelgebied zie je een score en zie je het vergelijk met vergelijkbare organisaties in jouw industrie. En zie je ook gelijk concrete acties die je kan inzetten om je score omhoog te krijgen. Wij hebben daar natuurlijk al wat langer naar kunnen kijken, omdat we met de preview meegedaan hebben. Ja. Dus we hebben al iets langer ook kunnen zien van wat voor inzichten komen daar nu uit. En we hebben daar zelf ook nog allerlei acties bij bedacht. En ik denk dat de kracht is van Inspark, die natuurlijk al ervaring heeft en met de Productivity Suite en nu met Productivity Score. Om onze klanten nog beter te helpen om ze echt naar het volgende niveau te brengen. Ja, want je zegt ook, hè, productivity score, dat kun je vrij makkelijk zeg maar, binnen je organisatie aanzetten. Maar het is ook het interpreteren van de cijfers. Hè. Ik bedoel, ik kan me voorstellen dat sommige, als je als organisatie Jammer niet meer gebruikt en niet meer inregelt, ja, daar word je nu nog wel steeds op afgerekend. Dus dat is dan eigenlijk iets minder relevant voor jou, omdat je volledig al op Teams bijvoorbeeld communiceert. Dus daar zit dan ook nog wel een stukje interpretatie en ook nog een stukje ervaring vanuit de praktijk, vanuit ons als partner. Om dat ook zeg maar te duiden en dan ook zeg maar die acties te nemen die ook daadwerkelijk voor jou relevant zijn. Precies, je moet altijd wel een beetje context aan toevoegen. Ja. Dus bedrijfsspecifieke context. Dus je ziet wel de inzichten, maar daarna moet je voor jezelf bepalen van wat is mijn ambitie en wat past er bij mij. Maar als je kijkt naar dat dashboard van usage bijvoorbeeld, hè, dat was alleen plat usage. Dat zei eigenlijk niet zoveel. Nu, dat vind ik juist het mooie van deze oplossing. Je krijgt echt inzichten van ja, hoe ga je, welke tools heb je, hoe zet je ze in of juist hoe zet je ze niet in. En volgens mij kun je daar juist het verschil maken, waardoor je een stukje IT en business bij elkaar brengt. Ja, dat zeg je heel goed. En ik denk dat daar ook de kracht in zit, dat het niet eenzijdig bekeken wordt vanuit alleen maar usage-statistieken. Ja. Of eenzijdig vanuit prestaties van de hardware bijvoorbeeld. Maar dat het nu echt gebundeld wordt. En waar je dus niet meer naar verschillende statistieken hoeft te kijken, maar dat het allemaal voor je samengebracht wordt in één overzichtelijk dashboard. Maar ten aanzien van die scores, hè, volgens mij kun je daar ook mooie afspraken mee maken. Je zegt KPI is daaraan koppeld. Dat je zegt, nou, we hebben een stukje communication of we hebben teamwork. Daar scoren nu 50 punten mee. Eind van de maand of over drie kwart jaar wil ik zeg maar 75% of 75% de score verhogen. Dat is natuurlijk ook wel heel concreet en actionable hoe je dan productivity score kunt inzetten. Ja, je maakt het veel meetbaarder van hoe je als organisatie samenwerkt, hoe je presteert en ook hoe je daar verbeterslagen in maakt. Dus we hebben wel vaker dat we allerlei initiatieven ontplooien en dat we proberen om die productiviteit en die medewerkers optimaal te faciliteren. Alleen nu zie je dat je echt dat ook kan meten en kan vergelijken over verschillende periodes. En daar zit wat mij betreft echt een hele grote toegevoegde waarde. Wat ik alleen nog jammer vind, is dat ik niet zo makkelijk kan filteren op bijvoorbeeld organisatieonderdeel of afdeling. Ik hoop dat in de toekomst ook nog aan toegevoegd wordt. Ja, je hebt al gemerkt, hè, als je kijkt naar de afgelopen periode dat we in de preview hebben gezeten. En je kijkt nu vandaag in general availability, hè, het is nu beschikbaar. Er zijn alweer 3-4 nieuwe features aan toegevoegd. Dus ja, dat is ook het mooie van het cloud platform. Daar komen continu nieuwe functionaliteiten in bij. Ja. Nou, we hebben net een tijdje gehad over de productivity score al. En voornamelijk het gedeelte over de gebruikers experience. Maar er zit ook een heel stukje technologie in. Zou je daar wat meer over kunnen vertellen?
Zeker. Ja, Technology Experience bestaat uit een drietal onderdelen. Je hebt zeg maar inzicht in je endpoints, dus hoe jouw werkplekken, hoe die functioneren. Daarbij kun je kijken naar van, ja, hoe lang duurt het voordat een werkplek is opgestart, hoe lang duurt het voordat een gebruiker kan inloggen. Is die qua software goed geconfigureerd? Zit daar bijvoorbeeld nog een oude harde schijf in, hè? Geen SSD? Dat is ook allemaal van invloed op de gebruikerservaring. Hè? Dus het onderliggende hardware moet goed functioneren. Wil je ook zeg maar, daar goed en productief op kunnen werken? Nou, dat is één aspect van de technologie score. Kijk je verder, dan heb je ook nog een stukje netwerk connectivity. We hebben het eigenlijk hier over een clouddienst. Hè? We hebben het over Office 365, we hebben het over Teams, we hebben het over SharePoint. Het zijn allemaal diensten die gebruik maken van cloud. Dus ik heb connectiviteit nodig. Ja, is die connectiviteit niet goed, dan heeft dat direct invloed op jouw gebruikerservaring. Nou zal het met e-mail iets minder zijn. Ik bedoel, dat die mail wat 5 minuten later binnenkomt of een paar minuten eerder, dat heb je niet in de gaten. Maar zeker real-time communicaties of Teams, videobellen, et cetera, dan merk je meteen, als die netwerkverbinding, die connectivity, als dat niet goed is, dan heb je daar last van, verbindingen blijven hangen, et cetera. Dus dat is ook een heel belangrijk aspect, zeg maar, van die technologie scoren en wat ook heel erg van invloed is op die gebruikerservaring. En je kunt daarmee ook gewoon inzien van bepaalde medewerkers of bepaalde kantoren die zijn niet goed ontsloten. Kijk, je hebt eigenlijk een directe toegang nodig tot de Microsoft diensten. Maar zit jij via een intern netwerk, ga jij zeg maar via Londen of nog erger via India naar buiten toe, daar het internet op. Ja, dan is die frontdeur, om het zo maar te zeggen, richting die Microsoft diensten, die is veel verder weg en heeft weer negatief impact op jouw gebruikerservaring. Dus dat is een ander aspect van technologie scoren. Wat het ook gewoon tastbaar maakt. Hè. Terugkomend op die endpoint analytics. Daarvan kun je ook gewoon heel gericht zeggen van ik pak de top 10 van werkplekken die niet performen, die slecht performen, die pik ik eruit, die ga ik preventief vervangen. Het is ook input voor je hardware lifecycle management. En je kunt ook zeg maar proactief problemen voorkomen. Je ziet dus ook op bepaalde aspecten dat een bepaald proces niet loopt. Ja, kun je met proactieve remediation, kun je zeg maar dat aanpakken. Met andere woorden, het effect daarvan is dat je eigenlijk een probleem wegneemt voordat die eindgebruiker dat überhaupt kan melden. Wat dus ook weer te goede komt van die gebruikerservaring. Dus ik vind dat zo, dat is echt super. Het is echt een heel krachtige oplossing. Waarbij je enerzijds vanuit die eindgebruikerservaring en anderzijds vanuit die technologische ervaring die twee werelden bij elkaar brengt. Ja, en dat zorgt zeg maar voor hoe jij als organisatie werkt, hoe productief jij bent en hoe jouw hardware zeg maar dat ook optimaal kan ondersteunen. Ja, je zegt eigenlijk, je ligt even twee dingen uit, hè? De endpoints en de connectivity. Als we even op die endpoints inzoomen, konden we dat vroeger niet meten? Is dat iets nieuws dat we nu beter inzicht hebben? Of? Ja, je had wel inzichten, maar dan is dat alleen meer inventarisaties. Je kunt nu niet, zeg maar, toen kon je niet zeg maar trends zien. Met endpoint analytics zie je ook echt de trends op het gebied van het opstarten. Wat ook een mooi voorbeeld is dat jij ook inzicht hebt over welke type modellen binnen je organisatie vervangen moeten worden. Hè. Dus daar kun je ook daar gericht actie op ondernemen. Applicaties die bijvoorbeeld niet betrouwbaar zijn. Hè. Er komen ook een aantal nieuwe features aan die op applicatiebetrouwbaarheid gaan monitoren. Hoe vaak crasht een applicatie? Gebeurt dat op een bepaalde OS-versie of gebeurt dat in combinatie met een bepaald hardware-model? Al die relaties ga je ook inzichtelijk krijgen en kun je dus ook zeg maar op acteren. Een ander mooi voorbeeld is vanuit de helpdesk, als een medewerker een probleem meldt dat zijn werkplek traag is, hoe ga je dat kwantificeren? Ja, dat is heel, heel abstract. Ja, dat is lastig. Het kan overal aan liggen, zeg maar. Nou, met endpoint analytics kun je inzoomen op het apparaat en kun je ook precies zien inderdaad of zo'n werkplek performt of niet. Dus daarmee kun je ook vanuit de helpdesk gericht naar die eindgebruiker zeggen, je hebt een terecht probleem. Het ligt aan jouw apparaat of het ligt aan die software. We kunnen daar dus ook gelijk actie aan koppelen. Dus dat is gewoon een heel groot verschil met vroeger. Vroeger had je wel inzichten, maar die inzichten die waren eigenlijk niet zeggend. Die kon je niet zeg maar actionable maken. En dat kan je dus nu wel. Ja, dat klinkt al heel mooi, want je ziet dan heel erg dat het niet alleen een perceptie is van een eindgebruiker, maar dat we ook de helpdesk kan zien dat het inderdaad een slecht performant apparaat is. Ja.
Maar wat ik er ook een beetje uit begrepen heb, is dat we ook veel proactiever kunnen omgaan met ons hardwarebeleid. Zou je daar iets over kunnen vertellen? Ja, wat ik al aangaf, hè, je hebt inzichten over hoe een apparaat performt, maar je ziet ook zeg maar, de trends ten aanzien van modellen. Dus die data komt bij elkaar en dan zie je ook van ja, je hebt bepaalde generaties hardware die je ook op basis van performance, harddisk of andere zaken kunt meten. En daarmee stel je ook in staat om te zeggen, ja, dit is input voor jouw inkoop. Om te zeggen, ja, deze hardware, dit model moet uitgefaseerd worden. Dus op die manier kun je dat dus ook onderbouwen. Dus wil jij zeg maar een investering ophalen of ja, we moeten een bepaald model vervangen. Ja, dan zal je manager zeggen, ja, maar wat is je motivatie? Nou, dan zijn dit een hele mooie inzichten om te zeggen, ja, dit is mijn motivatie. Het gaat ten koste van productiviteit. Op deze manier gaat niet alleen de productiviteit omhoog, maar de eindgebruiker heeft ook weer een nieuwe werkplek. Werkt snel, is weer happy. Ja, dat helpt alleen maar. Ja, en dan nog even over de netwerkconnectiviteit. Want ik denk dat iedereen het heel frustrerend vindt als je in een Teams meeting zit met iemand die slechte netwerkverbinding heeft. Ja. Soms helemaal wegvalt, soms niet te verstaan is. Dat soort dingen kunnen we nu ook veel beter inzichtelijk maken van bij welke gebruiker dat specifiek vaak voorkomt. Ja. Wat zijn daar acties die we kunnen ondernemen? Ja, dat zijn er meerdere. Dat heeft ook te maken op welk product zeg maar, zich dat voordoet. Heb je het in dit geval bijvoorbeeld over Teams? Ja, dat is real-time communicatie. Dan is met name ook een stukje latency in mindere mate bandbreedte, maar vooral latency van belang. Dat kan aan jouw wifi-netwerk thuis liggen, maar het kan ook aan jouw internetverbinding liggen die niet toereikend is. Dat kun je inzichtelijk maken. Voor thuiswerken is het misschien iets lastiger om dat zeg maar actie op te ondernemen. Maar gaat het voor een kantoor, hè? Bijvoorbeeld je kunt ook jouw kantoren kun je zeg maar daarop mappen en plotten. En dan kan je ook diezelfde karakteristieken van een kantoor inzichtelijk maken. En dan kan je heel gericht zeggen, ja, we zien dat een bepaald kantoor in een bepaalde regio niet functioneert. Daar heeft iedereen last. Daar moeten we op een andere manier zeg maar de internetontsluiting faciliteren. Dat kan inhouden dat je bandbreedte gaat upgraden. Dat kan betekenen dat jij directe verbindingen gebruik gaat maken. Niet dat je via een MPLS-ontsluiting, al meer van dat soort zaken. Dus dat zijn ook hele concrete punten waarmee je zeg maar je netwerkconnectivity kan verbeteren. Ja. En als er nu klanten zijn die dit interessant vinden, wat kunnen ze dan best gaan doen? Kunnen ze zelf al gewoon naar de productivity score gaan kijken? Of zou je aanraden om daar bijvoorbeeld een partner voor in te schakelen? Ja, het is tweeledig. Productivity score kan je vrij eenvoudig binnen jouw tenant aanzetten. Daarmee kun je in ieder geval de inzichten verschaffen. Wat ik verder zou adviseren is inderdaad niet alleen naar productivity score te kijken, maar ook naar bijvoorbeeld endpoint analytics, omdat je dan ook vanuit de technische kant die inzichten krijgt. En wat je net eigenlijk ook al aangaf, is dat er een partner zoals Inspark, die kan ook zeg maar de context meegeven. Hè? Dus sommige scores zijn misschien wat minder relevant of zijn niet altijd even duidelijk wat dat nou inhoudt voor jou als organisatie en welke acties je daaraan moet verbinden. Nou, daar kunnen we klanten mee helpen om juist dat stukje context en je verder op weg te helpen, zij het in de adoptie. Zij het in het aanpassen van bijvoorbeeld jouw configuratie van je werkplekken. Daar kunnen we je prima bij helpen en eigenlijk een soort van kickstart meegeven. Wat we vaak ook doen is een workshop geven, een tweedaagse workshop, waarbij we als onderdeel daarvan de oplossingen, in dit geval productivity score, aanzetten. Dan laten we 2 weken de informatie en de data zeg maar verzamelen. En na 2 weken dan gaan we die data presenteren in een workshop. En in die workshop geven we ook juist die context mee van oké, dit is wat we zien, dit zijn de verbeterpunten. En op die manier geven we als output van zo'n workshop geven we ook zeg maar concrete adviezen hoe die klant zijn productiviteitsscore kan verhogen en ook die gebruikerstevredenheid daarmee kan verbeteren. Ja, heel interessant. Ik denk dat dit voor heel veel klanten van ons heel veel meer inzicht gaat geven. Ja. En eigenlijk dus ook veel gemakkelijker acties kan ondernemen om die prestaties te verbeteren.
Wat zou het laatste advies zijn nu? Moeten klanten die direct iets mee gaan doen? Ze moeten ze het aanzetten? Hoe kunnen ze dat doen? Wat eigenlijk als jij beschikt over een Office 365 subscription, dat kan een E3 zijn, dat kan een E5 zijn, dan maakt productivity score daar onderdeel van. Dus dat heb je dan eigenlijk al. Dus dan kan je dat ook meteen aanzetten. Dat is een kwestie van een vinkje en de informatie wordt opgehaald. Als je gaat kijken naar de technische gebruikerservaring, dan heb je ook te maken met endpoint analytics. Daar moet je beschikken over een Intune subscription of een Intune licentie of SCCM implementatie, waarmee je die informatie zeg maar ook kunt ophalen. Klinkt goed. Ja, laagdrempelig. Het is vrij makkelijk om aan te zetten en je haalt er echt ontzettend veel informatie uit. En wat ik al aangaf, je brengt feitelijk het stukje business en IT bij elkaar en je maakt inzichtelijk waar IT een bijdrage kan leveren aan jouw productiviteit binnen je organisatie. Ronnie, dankjewel voor je toelichting. Graag gedaan. En hiermee komen we ook aan het einde van deze Expert Talk. Iedereen bedankt voor het kijken en tot de volgende.